Goedendag, een echte Hollandse zomerdag vandaag. Zon, stapelwolken, maar toch ook wel een aantal buien. Soms echt stevige buien, met ook daarin onweer. Soms viel er in korte tijd toch best wel veel water. Onstabiel weer dus. We zien hier ook die radarbeelden met die buien. Flink wat activiteit hier in het noordoosten. Daar plintste het even flink door. En we kunnen ook zien dat het nog niet voorbij is. Ook vanmiddag vallen er in Nederland nog wel een aantal buien. Het computermodel laat het ook mooi zien. Dit is dan voor twee uur vanmiddag. Het blauw geeft aan dat die buienkans nog wel even blijft. Dan wordt het vanavond en vannacht echt wel een stuk rustiger. En ook morgenochtend is dat het geval. En dan komt er vanuit. Het zuidwesten. Een systeem dichterbij, een frontaal systeem. Dat levert meer hoge bewolking op. En mogelijk dat morgen in het westen toch ook wel een spatje regen gaat vallen. in de middag en avond. Dat is zeker niet uitgesloten. Zaterdag wordt het heel warm. met later op de dag een paar forse regen- of onweersbuien. Vooral in het oosten kan het dan even flink tekeer gaan. En dan krijgen we zondag veel wind, maar wel overwegend droog weer. Nou, vanmiddag dus een paar van die buien nog. Het kan even flink plensen, er is al kans op onweer. Buiten de buien om is het zo'n 20 tot 24 graden. Waait een matige wind uit het zuidwesten. Aan zee is die wind af en toe vrij krachtig. En morgen overdag halen we in een groot deel van het land weer zomerse waarden. 25 graden, in het zuidoosten mogelijk zelfs 27 graden. Verder een zonnige periode. Er zijn ook wat wolkenvelden. Later op de dag vanuit het zuidwesten, wat meer hoge bewolking. Dat gaat eigenlijk al in de loop van de dag gebeuren. En mogelijk dat dan in het westen. Een spatje regen gaat vallen. Ik denk niet dat het een hele grijze dag of zo gaat worden. Maar goed, die bewolking zou in die kustprovincies net even dik genoeg kunnen worden. Zaterdag kijken we dan ook nog eventjes naar. Dat wordt die warme dag met die zuidelijke stroming loopt de temperatuur makkelijk op. In het binnenland gaan we naar de 27 tot misschien wel lokaal 30 graden. Maar dan wel later op de dag een paar forse regen of onweersbuien. Zondag is dan de warmte weer verdreven. Komen we uit op zo'n 22 graden. Kan er ook nog wel een bui vallen. En de dagen na. Houden we die temperatuur vast met nog steeds dat typische Hollandse zomerweer? Droog weer met zonnige perioden, maar hier en daar valt er dan eens af en toe een bui. Nog een fijne dag.